Je kunt de groene provincie Limburg verkennen via een mooie wandeling of fietstocht en voortaan ook met de Limburgbus. Deze nieuwste attractie voert je onder begeleiding van een professionele gids door de afwisselende landschappen van de Limburgse regio's. En stopt op exclusieve locaties die je normaal niet of slechts beperkt kunt bezoeken. Er zijn 4 verschillende routes door de regio's Limburgse Kempen, Maasland en Haspengouw. Onlangs pikte de Limburgbus in West-Vlaanderen de winnaars op van de Limburgbuswedstrijd op deze tv-zender. Een hele dag lang bezochten zij de Limburgse Kempen en hielden halt bij onder meer het Glazen Huis, het Vlaams Mijnmuseum en maakten een rondrit op het circuit Zolder. Een unieke rondrit over het militair domein van Leopoldsburg sloot de dag af. De start is gegeven. De eerste bocht die dat we tegenkomen, dat is de eerste linkse. De eerste, een hele moeilijke bocht. Ligt volledig tegen de raads, ook voor linkshandigen. Oh, dat is een hele leuke beleving. Dat ik ooit nog op Zolder zou met een autobus. Het is echt fantastisch. Heel goed. Dus de mijn draaide 24 uur op 24, 6 dagen op 7. Wel, ik vond het een zeer leerrijk bezoek. Zeker dat bezoek hier aan de Koolmijn eigenlijk. Dat is eigenlijk het ziende waard eigenlijk. Dus de ganse dag is tot nu toe al zeer goed verlopen. Maar van Dardenne en Dardenne naar Leer, Dardenne naar Noemer, de Limburg is eigenlijk ook wel het ziende waard eigenlijk. Dus we gaan een keer meer naar de Limburg moeten komen. Ik vind het prachtig. Het is heel goed meegevallen. Het is fantastisch, echt. Wil je zelf mee met de Limburgbus? In het voorjaar van 2010 starten de rondritten opnieuw. Wie zo lang niet kan wachten, kan ook deze herfst er even tussenuit in Limburg. De Limburgse logies verwelkomen hun gasten met een genereus najaarsaanbod en bieden tal van extraatjes aan ronde prijzen. Je mag ook gratis naar het Gallo-Romeins Museum in Tongeren. In Limburg krijg je meer waar voor je geld. Alle najaarsarrangementen, tips en bezienswaardigheden staan op toerismelimburg.be.